Hey, wisten jullie dat Spang wordt mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray? Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Spang. Zoals je ziet sta ik in het dorp en ik ben eigenlijk wel benieuwd of je hier nu wel goed kunt stappen en waar je dan heen moet. Wij zochten het voor jullie uit. Nou Michelle, zoals je ziet is ons geplande item gewijzigd. Op dit moment staan we op de kermis in Blitterswijk. Aankomend weekend is kermis in Venray en gaan we hier even kijken hoe gezellig het hier is. Wat vind je van de kermis in Blitterswijk? Ja, het is nu nog een beetje rustig, maar ik vind het best gezellig. Ik vind het heel gezellig, heel persoonlijk. Iedereen kent elkaar. Kom jij uit Blitterswijk? Nee, Waar kom je vandaan? Gassel. Uit? Gassel. Oké. En wat vind je van de kermis hier in Blitterswijk? Het is groter dan in Gassel, dus ik vind het wel leuk. Wat vind je van de kermis in Blitterswijk? Ja, ik vind kermis Blitterswijk heel leuk. Ja? Gezellig ook? Ja, ook heel gezellig. We zijn er eigenlijk altijd ieder jaar 4, 5 dagen. En het is echt heel leuk. Ik vind het heel leuk. Oké, ja, jij komt zelf natuurlijk naar Blitterswijk. Ja. Venray, veel meer mensen, veel meer onbekend. Het uitgaan is beter, maar hier is het toch gezellig. Het is eigen dorp, je kent iedereen. Komen jullie uit Blitterswijk? Jij wel? Ja. Waar kom jij vandaan? Horst. Egelsel. Horst. En is het gezellig hier? Ja. Zijn jullie wel eens in een kermis in Venray geweest? Ja. Het is wel iets groter hier, hè? Ja, veel groter. En aankomend weekend is kermis in Venray. Ja. Ga je dan ook? Ja. Ja, wil je ook naartoe. Ja? We zijn eigenlijk van de wijk van Venray, dus moeten we wel naartoe, hè? Pardon? We zijn de wijk van Venray, dus moeten we wel naartoe. Kom je ook op kermis in Venray? Nee. Ja, ik ken in Venray gewoon veel meer mensen. En ja, hier ben ik alleen met hun. Maar dat is toch ook gezellig? Ja, zeker. Maar Venray is toch meer sfeer. Venray is een beetje onbekend, of je kent lang niet iedereen en hier ken je iedereen. Ja, wat vinden jullie van de jongens hier? Wat vind ik ervan? Ja, dadelijk wordt het nog leuk. Ja, gewoon nog leuk. Vertel. Een beetje donker en dan Wat meer gedronken? meer gedronken. Dan gaat de band wat harder, wordt het zo drukker. Ja, op dit moment komen we, het is nog een beetje rustig zo. Maar ik denk over een paar minuten, een paar uurtjes komen wat meerdere mensen die wat gaan drinken en zo. Dat is meer voor de jeugd. Daardoor komen wat meerdere mensen en zo, wordt het veel gezelliger. Dus als het donker wordt, is het altijd gezelliger. Hè? En in Venray is het toch, je moet erheen en het is allemaal wat duurder. En ja, gewoon die dorpse gezelligheid is daar niet zoals het hier is. Dat is toch wel weg, want... Is het leuker dan in Venray? Nee, sowieso niet. Verdomme. Ik wou gewoon een draaimolen, maar hij is gewoon nog gesloten. Dat moet ik nog gaan doen. Zijn niet echt comfortabel. Nou, laatste ronde. Ik hoop dat hij snel stopt. Ik ga dadelijk over mijn nek. Michelle, terug naar jou. Homoseksualiteit zal deze maand weer flink in het nieuws zijn. De Gay Pride komt eraan en natuurlijk de Roze Maandag. Wij van Spang zijn benieuwd hoe de mensen in Venray denken over homoseksualiteit en gingen op onderzoek uit. Na alle roze dagen hier in Nederland om de homo's, lesbiennes en biseksuelen onder de aandacht te brengen, zijn wij wel eens benieuwd hoe Venray denkt over homoseksualiteit. Wat vindt u van homoseksualiteit? Ja, ik vind dat het moet kunnen. Ik heb er echt geen problemen mee. Ik vind dat het moet kunnen, ja. Hoort erbij. Moet kunnen. Gay people is not good because for me, Muslim or Christian, is usually man, woman. Gay people is not good because everybody need to have a child. Normale zaak. Ja, ik heb er ook helemaal niks op tegen. Ik vind iedereen is gewoon hoe die is. Dat is niet mijn favoriete zaak. Homoseksualiteit is niet goed. Ik vind dit vies. Heeft u dan ook vooroordelen over homo's? Ja, voornamelijk leuke. Want ik vind ze wel gezellig en grappig. En, het zijn leuke mensen. En je hebt extreme en minder extreme.
En ja, ik vind het gewoon gezellig. Ja. Geen vooroordelen over, want ik werk met collega's en er zijn ook enkele mensen bij die homoseksueel zijn. Daar hebben we op het werk verder is geen enkele moeite mee. Heeft u ook homoseksuele vrienden? Ja, ik heb denk ik ook ongeveer 2 vrienden, denk ik. Ja, een paar. Ik ken eigenlijk in mijn vrienden of kennissenkring eigenlijk weinig of geen mensen die homo zijn of lesbisch. 2 denk ik, niet meer. Wat nou als uw zoon of uw dochter homo zou zijn? Hoe zou jullie daarmee omgaan? Nee. We hebben het er altijd over gehad. We laten ze hun vrije keuze, ze moeten zelf gelukkig worden. Daar gooi ik er mijn raam uit. Daar zou ik geen bezwaar tegen hebben. Wordt homoseksualiteit geaccepteerd in Venray? Goeie vraag. Ik denk het ergens wel, maar ook weer niet. Het ligt denk ik ook aan per persoon, zeg maar, hoe zij er zelf in staan. Ik sta er wel voor open en ja, het moet gewoon kunnen, zeg maar. Het is niet dat het een ziekte is of zo. Het is gewoon normaal. Ja, ik denk het wel. Als ze gewoon normaal doen, dat denk ik zeker, ja. Wat ik dus wel, als ze dus zoals in Amsterdam en in een roze optocht en zo, zulke soort zaken, dan denk ik dat vind ik gewoon te ver gaan. Waarom doen ze zoiets? Of in Tilburg een speciale avond voor afgelopen maandag was dat met de Tilburgse kermis. Speciaal voor homo's en lesbiennes. Nou, dat is toch waanzin? Ze hebben toch ook niet een speciale avond voor heteroseksuelen? Dat is toch, als ze zich gewoon voelen, dan moeten ze zich ook gewoon gedragen. Dan hebben ze ook niet een aparte dag of een aparte bezigheid of een aparte kleur nodig om zich te accentueren. Dat moeten ze gewoon doen, zoals wij allemaal doen. Oké. Nou, heel erg bedankt voor jullie tijd en dan wens ik jullie nog een fijne middag. Oké, doei! 1 september is weer Bijenpop. Wij mochten alvast een kijkje nemen achter de schermen en verklappen wat er dit jaar anders zal zijn als alle andere jaren. Terwijl wij hier in de stromende regen staan, gaan we het hebben over een festival, Bijenpop. Er zijn al 2 edities geweest en die waren allebei enorm succesvol en we gaan het nu hebben over de volgende editie. Bijenpop 2012, wat gaat het worden? Geweldig, gewoon net zoals alle afgelopen jaren. Een groot succes, we gaan een mooi feestje van maken, net als ja, de eerdere edities in 2010 en 2011. En wat kunnen we allemaal verwachten qua bands en DJ's? Daily Brad, Frescue, Plokkende Aannemers, Major Tom, Cult 4, wat 2 nog meer. Genoeg voor iedereen dus? Zoals gewoonlijk, net zoals elk jaar. En waar kunnen we de kaarten krijgen? Die kun je kopen bij Wolf, dus in het centrum, Old Dutch en bij Poppo in Venray, achter ons. De band en DJ contest van Bijenpop, hoe is dat gegaan en wie heeft er eigenlijk gewonnen? Nou, de band contest heeft True Kitchen gewonnen. Dus die mogen de bandpodium, het live podium openen. En Cult 4 heeft de dance battle gewonnen. En die gaan de dance stage openen. Gewoon jong talent. Jong talent. En die krijgen gewoon de kans om zich te bewijzen. En wie weet over een paar jaar staan ze op het hoofdpodium. Of op de main tijdstip, main stage. En de locatie is ietsjes anders dit jaar, of niet? Dat klopt, er zijn een aantal meters naar achter verschoven. Voorheen was het dus hiervoor, bij de Wetteling. En nu zijn we hier naar de SV Venray parkeerplaats verhuisd. Het is eigenlijk niet zo'n groot verschil, maar wel dat mensen het weten. Dat is voornaam, ja. Dat ze ons weten te vinden. En hoe zit het met sponsoren en vrijwilligers? Wie werkt er allemaal aan mee? Nou, we zijn in ieder geval nog hard op zoek. Naar sponsoren kun je op de website vinden. Die maken dit soort activiteiten mogelijk. Maar mochten er sponsoren zijn of mensen die een financiële bijdrage willen leveren om dit mogelijk te maken, dan zijn ze altijd welkom. Dan kunnen ze informatie vinden op de Bijenpop site, dus www.bijenpop.nl. En wanneer vindt Bijenpop eigenlijk plaats? Want dat is natuurlijk ook wel belangrijk om te weten. Nou, dat is 1 september, zaterdag 1 september en dan van 7 tot 1. Ja, mocht er mensen zijn die mee willen helpen om dit mogelijk te maken, dan kunnen ze zich aanmelden, informatie vinden op de Bijenpop site. Dus aanmelden om vrijwilliger te worden en een geweldige dag te hebben. Dit was Spang weer voor deze maand. Vergeet ons niet te liken op Facebook en ons te volgen op Twitter. Tot de volgende keer.
Dylan, je moet weer. Wat? Spang werd mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray.